Hij heeft gedaan in 52-33. En volgens de restrijder 53-2. Op vierde, deze is van 6 over de brandste. 53-87. En op de van Viro, KCB FTC. Van 4 Ruben Lucas, KCB FTC. Spannend, ja, voor mij in ieder geval. Het was heel erg leuk, heel goed om een keer iets anders te doen, tegen de mannen te racen. En ja, dat was voor mij echt wel een nieuwe prikkel, een nieuwe uitdaging. En echt zorgen dat ik echt gefocust blijf en scherp blijf. Want dat was het doel en in die zin heeft het ook aan het doel beantwoord, deze hele exercitie. Ja, het is, ik ben even stil. Het is niet zo netjes om heel hard te praten tijdens als er een serie start 3 meter achter me. Maar ja, zoveel wedstrijden in het jaar zwem ik sowieso niet. Dit jaar heb je een EK, volgend jaar een WK en het jaar erop al de Olympische Spelen. Eigenlijk alle wedstrijden die daartussen zitten, daar wil ik iets goeds uithalen. Dus bijvoorbeeld niet ademen op een 50 vrij of een 100 vlinder zwemmen. Ja, of bijvoorbeeld nu een 100 vrij tegen de mannen. Maar is dit ook voor de herhaling vatbaar, denk je, of blijft het bij 1 keer? Nou ja, misschien nog 1 keer, maar dit gaat niet heel veel vaker gebeuren, denk ik. We gaan het wel analyseren en als dit wel iets is waar ik heel goed op reageer, dan zal het misschien nog wel een keer gebeuren. Maar ik denk dat er vooral op een Swim Cup of op een EK, en zeker mondiaal gezien, nog heel veel concurrentie is bij de vrouwen. En we moeten eerst maar zorgen om daar aan de top van mijn kunnen te komen. En als je naar de uitslag van vanavond kijkt, wat zegt dat? Nou, dat het heel goed gaat. Ja, 2 races gezongen vanmiddag en de 100 vlinder ging goed en de 105 ging ook goed. Dus ik ben op de goede weg en het gaat hartstikke lekker. En het is sowieso leuk om hier te zijn. Ik slaap bij mijn ouders in Groningen en ik ben al heel lang niet meer in Drachten geweest. Terwijl ik hier vroeger, toen ik nog in Groningen woonde, elke week kwam. Dus het is ook lekker om gewoon weer hier eens te racen. Het voelt dan toch wel een beetje als thuis dus, Friesland. Ja, eigenlijk wel. Als Groningse is dat natuurlijk misschien raar om te zeggen, maar ja, het bad voelt heel vertrouwd en dat gaat heel goed. Ja.